Als er in je Joomla-artikelen één regeltje tekst voorkomt wat je in bijna elk artikel schrijft, dan is het mooier om hier wat automatisering in aan te brengen. En stel je voor dat je elke blogpost die je schrijft uh, uh, beëindigt met een quote of met een, uh, een groet. Nou, dat uh, kun je dat steeds zelf typen, maar dat kan ook iets handiger. En dat doe je met de custom tekst plugin. Nou, ik heb deze plugin geïnstalleerd en ik vind hem nu onder extensies pluginbeheer. En daar filter ik op Custom Tekst. En ik klik op Zoeken. En je ziet daar de Button Custom Tekst Plugin staan. En als je deze plugin opent, dan zie je dat je moet inschakelen om uh, hem aan het werk te zetten. En je kunt hier onder de basisopties aan de rechterkant je Custom Tekst in, uh, inzetten. Bijvoorbeeld met hartelijke groet. Minder Aardema, dat zou kunnen. Uh, je zou er ook uh, iets anders kunnen neerzetten. Stel je voor dat je altijd de modulepositie laat in elk artikel die je uh, waar je dat wilt, dan zou je ook die code erin kunnen zetten: load position left. Als je bijvoorbeeld een module uit de positie left steeds wilt laden, nou op zich maakt het niet uit. Ik uh, doe nu even een vriendelijke groet. En ik klik op opslaan en sluiten. En als ik nu een nieuw artikel aanmaak. Ik klik op nieuw. Dan zie je hier een knop kust tekst. En als ik die aanklik dan verschijnt de tekst die ik uh, eerder had opgegeven. En die hoef ik dus niet meer te typen. Het werkt ook voor uh, modules van het type aangepaste HTML. Dus als ik uh, in modulebeheer opnieuw klik. En ik open de module van het type aangepaste HTML. Dan zie je hier ook in de editor de knop custom text. En hier werkt het ook. Nou, zo kun je dus een klein stukje werk, een klein, kleine veel voorkomende taak. Als je tekst heel vaak invoert in, in al je artikelen. Ja, dan kun je daarvoor deze plugin gebruiken. De custom text button plugin.